en Erwin, ik ben Beppie Graf en ik wil je eigenlijk even feliciteren met het 11-jarig jubileum. Top, gaat zo door, naar 22. Oké? Tot dan. Mark en Erwin, proficiat met jullie jubileum. Groetjes van de Bouwer. Ik ben Jordi Verloon, ben 15 jaar. Ik ben het jongetje van het nummer Verliefdheid. En ik wil Mark en Erwin graag feliciteren met een 11-jarige koppelsduo, hoe je het wilt noemen. Dus ja, gefeliciteerd daarmee. Nou, Mark en Erwin, van harte gefeliciteerd met nog 11-jarig jubileum. Dat vinden we heel knap, want zo lang zijn we nog niet bij elkaar. Dat weet nog niet van elkaar. Dus we wensen ook zeker nog 11 jaar erbij. Minimaal. Minimaal. Nog heel veel succes. Ja, dus heel veel succes. Je heffen de glazen op Mark en Erwin. Ja. Hallo, Mark en Erwin. Ik hoor dat jullie al 11 jaar in het vak zitten, tenminste als amateurs, gelegenheidsoptredens, al 11 jaar. Nou, ik wens jullie bij deze, ik ben Henk Wijngaard en ik wens jullie een hele fijne dag als jullie die 11-jarig jubileum gaan vieren met jullie vrienden. Hey, proficiat. Mark en Erwin, ik heb het gehoord, 11 jaar jubileum. Ja, wat wil ze nog meer? Deze blues waar ik aan heb, Erwin, hebben ze ook aan gehad. En als ze hem aan hebben, hebben ze aangestoken door het virus. Het vieren van de bühne. Ik zou zeggen, op naar de 22 jaar. Mijn zeggen heb ik er, Mark en Erwin, 22 jaar, nu 11 en over 11 jaar 22. Toi toi. Ik ben Gradame en ik wens Mark en Erwin heel veel succes met hun 11-jarig jubileum. En wie weet zien we elkaar een keer in de toekomst. In ieder geval van deze af, van harte gefeliciteerd. Hey Mark en Erwin, weet je wie ik ben? Tuurlijk wel, die van de lampjes. En ook ik, Angelina, wens u van harte proficiat en nog heel veel leuke, gezellige en vooral gezonde jaren toegewenst. Hi Mark en Erwin, ik ben Albert van Bentum en ik wens jullie heel veel geluk in jullie carrière en gefeliciteerd met het 11-jarig jubileum op zanggebied. Ga zo door, toi toi toi. Hey Mark en Erwin van Dikhout hier. Wij willen jullie feliciteren met jullie 11-jarig jubileum. En ga zo door. Zeer geachte Mark en Erwin, uit wel ingelichte bronnen heb ik vernomen dat jullie beiden dit jaar een jubileum te vieren hebben. Dit is een zeer heugelijk feit dat zeer zeker gevierd moet worden. Daarom ben ik ook zeer verheugd om jullie via deze weg te mogen feliciteren met jullie 11-jarig jubileum op zanggebied. Ik wens jullie nog een zeer voorspoedige toekomst en alle succes met zingen. Maak er nog maar een geweldig feestje van en drink er maar lekker eentje van mij. Mark en Erwin, hier is jullie vriend Eddie Wally, die al jaren in het grote succes is en nog steeds verder gaat. Ik heb gehoord dat jullie ook zo er best doen voor te zingen en te doen, de muzikale weg wilt opgaan. Dus luister goed naar mijn raad. Maak altijd dat u live zingt en puur natuur. Ik geef jullie voor jullie liedjes, denk ik, 10 op 10 hoor. En je zult er komen. Luister naar mijn raad en naar die van Johnny Hoes. En van Adriaan, daar gaat u een plaat mee maken. Daar ga ik voor zorgen. Voor een demo voor jullie of een singeltje. Dus jongens, doe al er best, maar ik doe de rest. Dank u wel. Dag. Beste Mark en Erwin, ik ben Lange Frans. Ik ben Baas B. Wow, ik ben Sefke. Dus Sefke, onze nieuwe vriend. Ja, onze roze spermacel. En ja, we zagen Sefke en we moesten meteen aan jullie denken. We willen jullie van harte feliciteren met jullie 11-jarig bestaan. En we hopen dat jullie een hele gezellige avond van maken. En nog vele jaren van maken. Nog maar een paar keer 11. 2 keer als 22, 3 keer als 33. 11 jaar, Sefke. Dat is goed. Gefeliciteerd. Ook al heb ik net gezongen, toch wil ik even op de televisie komen. Mark en Erwin, van harte gefeliciteerd met het jubileum. Het is een schoon feestje en dat zal het ook zeker blijven. En dames en heren, de heren hoe het vandaag om draait, zien we terug. Mark en Erwin.